Oh. Ik kom graag bij Dierenspeciaalzaak Numan omdat ze je dus zo goed helpen en heel vriendelijk binnen. Nou, ik wil graag komen, want we hebben hier altijd een heel gezellig hondenpraatje. Lief. Ik vind het bij Numan altijd heel leuk omdat ze oranje koeken hebben. Kijk, zo'n ding, dat bedoel ik. Zo'n oranje koek. Met, zonder slagroom. Nou, en wat, ach heer god, ik kom er echt naar voren, ik dan. En dan? Ik ben Jenny Meinersma, ik wil met de kantine werken. Alles is heel leuk, ik ben bezig met de dieren te zorgen.